Wie een boutmaf idee in Venlo uitgroeide tot het allergrootste vastelovensevenement van de provincie. Dit is een kwart eeuw boetezitting. De basis voor de boetegroene boetezitting in Venlo, zoals ik het weet, leed in Belgisch Limburg, in Maasmechelen. Door voor de kerk staat een standbeeld en ieder jaar wordt er op 11 november, in verband met de wapenstilstand van de Eerste Wereldoorlog, weer door kransen gelag. En dat is ook de vasteloosvereniging, de Zavelsectie uit Maasmechelen met de prins en de jeugdprins. En dat is zeg maar ja, 11:05. En dan 6 minuten later, wie bizar het ook klinkt, is gewoon 8 meter verderop. Daar staat de dorpspomp van Maasmechelen en ja, dat is het symbool voor de vasteloosvereniging. Dus om 11:11 gewoon door, ja, wordt de zavelzak geopend, gewoon de ballonnen er log in. Wordt er nog geknald. Als begin de aftrap van de vastelovend. En door moet vroeger dan boete een podium hebben gestonden, een vrachtwagen, een ker. Met artiesten erop, met een beertap erbij. En wat ik heb begrepen, moeten mijn oud-collega's Hans Op de Koel en ik denk Benny Op de Nakker, onze Belgisch-Limburg correspondent toen, die zijn erbij uitgekomen. En door moet Hans Op de Koel het idee hebben gehad van, moeten we dat idee van boete, een vastelovenszitting in de open log, moeten we dat niet verhoezen naar Nederlands Limburg. En ik denk dat Hans Op de Koel met dat idee naar Leijmeissen is gegaan. Want hij had op zaterdagmorgen een populair radioprogramma, Het Ei van Sint-Joos, op Omroep Limburg. Hans zei, we hebben een idee. En hij had uitgelachen dat dat met Rob was en met Sef en in Venlo en dat dat uitproberen was. Het idee was goed, het klonk goed en het was een enorme verlichting van de werkzaamheden. We waren tot dan toe met de omroep bezig om opnames te maken van alle soorten zittingen. Een gigantisch montagewerk om daar weer uitzendingen van te maken. En dan had ze toch niet altijd de goeie dingen en de goeie momenten en de goeie artiesten. Dus het idee om op één moment gewoon alle artiesten samen te brengen, dat was eigenlijk het ei van Columbus. Nou, volgens mij was er helemaal geen plan. Het plan was dat er geen plan was natuurlijk. We moesten alles uitvinden, we wisten niks. Het was de bedoeling om het moment van de opening van de vastelovend, om dat te markeren. Dat was het, ja, als je dat het plan wil noemen, dat was het plan. De schuld ligt natuurlijk bij Hans Op de Koel. Ik kwam naar mij toe omdat ik destijds voorzitter was van het Zomerparkfeest. En heel dag, de chef deed goede contacten met de gemeente Venlo. Nou viel dat wel mij of tegen, maar het aardige was, we hadden helemaal geen vergunning nodig. Want in Venlo gold vanaf de vrijdag voor de vastelovend, wies de woensdag als woensdag, is er een generaal pardon. Dan kunnen ze alles doen. En daar zijn we aan het denken om dat hier op het plein te doen, voor de Maaspoort. Wil ze daar metwerken? En als ik metwerk betekent dat tot de ganse organisatie moet opdraven. En dat leek me wel een interessant gebeuren. Dus we hebben daar ja opgezag en we hebben daar ook direct stevig mee aangetrokken. We kregen eigen reportagewagens, dus je kreeg ook de technische mogelijkheden om op pad te gaan. Alles wat backstage was, nodig was, ja, dat waren in de Maaspoort kleedkamers, artiestenfoyer, aansluitingen, de hele meterse boel lag in huis. En nou, met dat idee zien we dus gewoon kijken. We hadden natuurlijk de horeca hadden we nodig. Dus we gingen naar Café de Blauwe Trap, naar Rob van Rienen. En Rob van Rienen die stond te tappen. Die dronk zich een glaas bier en die zei tegen ons de historische woord: Gezi bout maf. En dan klopt het natuurlijk wel, maar hij bedoelde mij te zeggen op de zaterdag voor de vastelovend, het gewoon nemen stiekem te komen. Iedereen is nog aan het koken, het pekje moet nog wat aangedoedeld weer, neem maar op. Ik denk dat iedereen zich afvroeg van wat gebeurt er nou nog, beginnen ze nou al? En dat was natuurlijk ook een onbekend fenomeen, hè? Een boetezitting. Nou, daar had nog niemand van gehuurd. Want de avond tevoren hadden we natuurlijk de zaak enorm doorgesproken. En toen hadden we geen stroom, of we hadden stroomtekort. Maar er stond een kastje van de gemeente en immers had een koevoet. Hebben we dat kastje opengemaakt en dan hadden we stroom.
Dus we hadden niet alleen geen vergunning, we hadden ook nog illegaal stroom hebben we afgetapt, de allereerste keer. 120 carnavalsartiesten stond te trappelen voor de eerste openlochzitting uit de Limburgse vastelovensgeschiedenis. De boetegewone boetezitting van Omroep Limburg. Over naar Venlo, naar het Jokersriek, naar verslaggever Sef Derks. Lieve luisteraars vanuit de Zoepkoel bij de Maaspoort, Hertjestad Venlo. Ik begon zo met de aankondiging, de reguliere programmering gaat niet door. We gaan nou over naar Venlo. En we stonden in Venlo in de Zoepkoel. Mijn collega Lijn Meijsen destijds kloor een innemend figuur. Vuur op, loopt onze eigen ceremoniemeester, een mens met een innemend karakter, Lijn Meijsen. Hallo, hallo, het is weer vastelavond. Verkriegen we en een fijne tijd. Mijn bedoeling was om er een ouderwetse zitting van te maken. Heel erg gericht op de nostalgie en op het gevoel van vreugde en van allemaal samen en de verbroedering. Maar ik ben immers heel erg sterk geloof in tradities. Dus ik hou ook allemaal teksten bijeengezocht om inhakend op die oude traditie en vooral het traditionele vastelavondsgevoel. En voor de rest ben ik er ook maar gewoon begonnen. Een zitting in de Boeteloch, dat waren normaal gesproken alleen maar bijeenkomsten waar gezongen waren, een feest. En Ramadan, maar nu ook mensen voor te luisteren. In die tijd was er niks te doen voor de artiesten met de vastelavond. Die scheiden op vastelavond, vrijdag scheiden die uit. En dan houden die niks meer. Dus die waren allemaal vrij op zaterdag. En dat al die mensen mij deden. En dan natuurlijk ook Beppie Kraf, de koningin van de Limburgse vastelavond, dat die wil komen. En ik trooi in die tijd op zaterdag niet op voor de carnaval. En die leek me geen verhaal toen met te doen. En dat was eigenlijk meteen leuk. Vanaf het eerste jaar was dat ontzettend leuke stemming. Dat was voor ons echt de kroon op de hele uitzending. Maar het groeide spontaan en eigenlijk waren we in Venlo blij met iedereen die kwam. Dat zie ik nog helemaal voor me. Een handjevol mensen die er stonden te luisteren. En dan een bunke veerpellen schoot met een taan boven. En daar gingen we de eerste boetezitting doen. Weet je soms waar een hondje is? Waar zou hij toch zijn? Ik heb hem al minstens een uur gemist. Zit zeker bij de knijn. Het kleinschalige eigenlijk, hè, de artiesten die nog echt in interactie staan met het publiek. Goede gezelligheid, zoals dat eigenlijk zo moet. Nog geen hoge podia, waar de afstand goed is. Hele actuele dingen, peper en zout. Het hondje van Beatrix werd destijds gestorven. Op vrijdagavond en op zaterdag zat dat al in uw repertoire. Ik vond dat altijd geweldig. Ik mag dat wel, ja. En er is nog plaats voor nog wel meer lui. Dus als je nog even tijd hebt om er een inkopen doen door de laatste voorbereidingen voor de vastelavond, kom gerust hier naar de Zoepkoel voor de Maaspoort. Omdat Lij zo enthousiast was en men via de radio het idee kreeg van non de jut er gebeurd wordt, dachten heel veel mensen die toch in de stad moesten gaan, ik fietste ons langs. Ik hoorde het op de radio, dus ik heb mijn oudste dochter in de kinderwagen gezet en ik ben naar de Zoepkoel gelopen. En ik kost met die kinderwagen toen nog helemaal tot voren aan het podium komen. En er werd net tijdens het optreden van Beppie Kraf en ik kreeg nog mijn complimenten dat ik dat deed met mijn dochter door de boetezitting te komen bezoeken, 1992. Zo'n eerste zitting die moet direct aanslaan, want angst dan. En de steeds op een beun, daar stonden, weet ik wie van u, een paar honderd. Dan moest op de radio het enthousiasme gewoon. Gelukkig was er nog geen televisie. De eerste keer hoorde ik op de radio dat een Venlo te doen was. En ik ga toevallig net heel zorgig voor de carnaval, hoef ik 's morgens niks te doen. Ben ik richting Venlo gereden en ik kwam in de Zoepkoel aan en begon de uitzending net met Lijn Meijsen. Toen stonden we er met een man of 10, 15. En Leiden mocht het van, het werd gewoon hartstikke gezellig. Het is het begin van de carnaval, vanaf toen. Er wordt wat vreemd tegenaan gekeken met allemaal die, laten we zeggen, boete Venlose artiesten. Maar toch bleek het al snel dat het de start van de Limburgse vastelavond was. En dat heb ik altijd zeer waardevol gevonden, dat dat mogelijk was in Venlo. Wij vinden Venlo natuurlijk de vastelavondshoofdstad van Limburg. Dat is het misschien ook wel. Maar dat toen nog de ROZ en allemaal die Limburgse mensen dat ook vonden, dat was zeker zo bijzonder. Nou, voor de rij niet, dat waren niet alleen voor ons niet, maar voor de gemeenschap ook.
Ja, wat gewoon die doen voor de Maaspoort. De kent dat wel. Dan wacht iedereen af, dat is Limburg eigen. En als het dan een succes wordt, krijg je een keertje meer. Dit is nog altijd Omroep Limburg vanuit de Zoepkoel in Venlo met de boetegewone boetezitting. 2000 lui hebben zich heel voortreffelijk geamuseerd. En ik denk ook, luisteraars, G aan de radio, ik heb een schone opening van de Vastelovend 1992 gehad. Nou, de eerste keer dachten we, nou, het is toch een groot succes geworden. Voor iets was de eerste keer thuis, er zijn veel mensen op afgekomen. Ik weet ook dat er in Maastricht, waar het allemaal geregisseerd wordt en uitgezonden wordt, veel positieve reacties binnenkwamen. En onze toenmalige regisseuse, die vonden het een geweldige uitzending. En dat was natuurlijk ook wel van belang. Dat plan werd maar groter en groter. En ik denk wel dat er een enorme versnelling is gekomen met televisie. Ik denk dat toen ook heel Limburg kon zien wat het was. Kijk, die sfeer die was er al. Van de radio kende men de gezellige sfeer, een heel bijzonder evenement. Maar ik denk toen televisie erbij kwam, toen is het echt, werd iedereen aangestoken door dat boetezitting-virus. Ja, en toen is het uit de hand gelopen. En ik zou die prinsen hier willen vragen, kom een stapje naar voren en we gaan hem onthullen. Waar wordt de nieuwe prins van de eerste trouwens, van de Joekschool, nog voordat het jaar 2000 is, gaan we hier de prins introduceren en geloof me, dat wordt lachen. Daar gaan we hier. Ja, daar is ze dan, daar is ze dan, daar is de nieuwe prins. Het plan van mij uit laten roepen als prins. Ja, ik weet, tenminste, ik meen dat ik dat wist, dat dat sowieso al de laatste keer zou zijn dat Lei Meijster de Zoepkoel zou presenteren. En dan waren er het idee van, nou dan moeten we er een beetje een duo, dan moeten we een beetje een happening van maken. En Lei is ook nogal geëindigd tegen de gevestigde orde een beetje stamde. Dus vervonden het toen al in 1999, en dat vind ik nog steeds trouwens, tijd voor een vrouwelijke prins. Dames en heren, hier staat er dan de nieuwe prins van de Zoepkoel! Toen, in 1999, ja, want daar heb ik er heel veel commentaar op gekregen. Want ik weet dat toen was in Kullen een prins. En de pakken, dat waren te groot. En hij ze dat met elastiek vermaakt, dat hem die box niet afzagde. En toen is hem een teeltbal klem gaan zitten. Heel zielig. En hij is aan geopereerd. En het was eigenlijk net gebeurd voordat ik dus prins werd in de Zoepkoel. En wie ze toen repen van proclamatie, zei ik natuurlijk, ik prins Rezi, ik weet het nog woordelijk, ben net zo'n goeie prins als alle andere prinsen, alleen een beetje de bul gaat hoger zitten. En dat hij daar van Kullen ook her gehad, want zo'n pak zit niet lekker. Wij prins Rezi de Eerste. Vind je dat zo'n pakje kut zit? Maakt niet goed. Mij kan niks dwars zitten, jongen, dat is één voordeel. Tweede voordeel is dat ik kan zeggen wat ik wil, want ik huur bij Nemes, dat is ook leuk. Daar was ik toen wel boos over, geloof ik. Dat heb ik wel jarenlang, vond ik dat eigenlijk wel ongepast. Ja, ik kan me dat niet precies herinneren wat het fragment was. Maar ik kan me wel herinneren dat gewoon een niet gepaste scène vond. Ja, en dan kan je zeggen, wel een oude lul, maar ja, dat kan. Oei, dan zeg ik ook eens wat je niet mag zeggen bij de boetezitting. Daar ben ik nog echt jaren met achtervolgd, dat ik kut had gezag op Limburgse televisie. Ja, dat is ook shocking geweest voor het publiek, want Rezi houdt natuurlijk lak aan alle conventies. Daar is ook cabaretière voor. Ja, daar wordt het publiek toch niet zo van gedeend. Dat vond ik wel jammer. Ik was een ongeleid projectiel en ik heb ook echt 3 of 4 jaar helemaal niks voor L1 mogen doen of kunnen doen. Of nee, meneer Hobewaar vond het verschrikkelijk. Ja, dat op een of andere manier viel dat toch niet goed. Denk ik, ja, jullie, wat zit je toch allemaal raar haspelen, want zelf gebruik je dat woord ook niks genoeg. En ja, ik zal niet zeggen iedereen, sorry, maar... Ja, nou ja, Rezi heeft later nog vele malen meegewerkt aan de uitzendingen van L1.
Dus het is ook niet zo dat het een eeuwig verwijt is. Hoe heb ik immers bij me? Dat zal het geen niet geloven. Geef eens een heel groot applaus voor dit taardrugsje. Een taardrugs van Schummer. Kelly van der Lum. Kelly, wat bist ik vandaag? Indiaan. Indiaan. En wat duidt de Indiaan? Weet ik niet. Schuurt er ergens mee? Ja, met een banaan. Ja, als ik op verschillende plekken in Limburg kom, dan vragen ze wel eens van, oh, besticht die Kelly van der Lum van de Zoepkoel, de Indiaan? En dan zeg ik, ja, echt wel, de Indiaan met de carnavalsbanaan. Dus dat is wel altijd heel erg leuk. En die waars? 9 jaar. Ik ben een Indiaan en ik zit met een banaan. Hoe komt de banaan dan nu terecht? Wat heb ik toch een pech? Oh ja, oei oei oei. Dat soort mij opvult. Ja, alsof ze dat al jaren duist hoor. Ja, als ik het optreden zelf altijd terugkijk, dan is het wel heel natuurlijk. Het is niet dat het echt gaat worden van, oh, dit. En ja, ik vond het ook gewoon, omdat eigenlijk komt het ook omdat pap eigenlijk altijd voor elk jaar naar Zoepkoel ging, keek ik met mama altijd op de televisie. En eigenlijk het idee dat ik daar zelf ooit zou mogen staan, dat had ik als kind helemaal nooit verwacht. En dat was voor mij echt een droom die uitkwam, dat ik daar gewoon mocht zingen. Ik had een project gewonnen en dan mocht ik voor meedoen aan het KVL. En toen zat ik bij de muziekleraar Toes en ik wilde iets met een Indiaan gaan doen. Alleen, ja, wat ga ze doen met een Indiaan? Het moet rijmen. En toen sting voor me een fruitschaal en daar lagen bananen in. En toen zei ik vol enthousiasme, moet het niks een banaan. En de muziekleraar had natuurlijk meteen zoiets van, aha, dus de shit niet met pielen, maar de shit met een banaan. Ik heb er ook foto's van nog altijd. Ik heb bijvoorbeeld samen met Ug nog een foto. Maar ook van het optreden zelf. Ik kan me nog herinneren dat ik met Beppie een kleedkamer heb gedeeld. Dat vond ik toen ook gewoon heel erg chic. En er waren ook gewoon andere Limburgstalige artiesten hoe ik echt zei van ja, gewoon een meisje van neugen. Dus het was voor mij echt gewoon een mega happening. Ik heb er nog altijd hele mooie herinneringen aan. En ik zie eigenlijk dat de boetezitting voor mij het begin is geweest van alles. Want ja, ik doe nu ook met het LVK. Dus het is eigenlijk voor mij echt het begin geweest van alles wat ik nu doe en hoe ik mee bezig ben. Dankzij de banaan? Ja, dankzij de banaan. En voor de jonge bands in Venlo die eigen muziek combineren met al de liedjes in een ander jasje, stijgt achter ons kloor voor de allereerste keer in de Zoepkoel. Ze komen uit Venlo en de leiding is Lex Uiting en die werkt al wel in Hilversum bij 3FM. Maar destijds heel geer op het podium hier in Venlo. Groot applaus voor de band Zoem maar! Ik geloof dat we voor de eerste keer met Zoem maar in de Zoepkoel stonden in 2010. Heb ik mijn huiswerk goed gedaan? Lex Uiting. Ja, ik heb het talent van de jongen al heel vroeg gezien. Hij zong in dat bandje in Venlo. En ik heb hem al heel vlot de 11 van de 11e gevraagd als presentator. En wie hebben gedaan vandaag in een dienstdag? Liet als weer gedenkt, ja geklemd hier is. Kwam op weg toe en zag heel uw staan. Vond zich dit ook zo'n geweldig feest. In ons kroeg leren we ons kennen. En hoewel ik dich nooit niet kwijt. In ons stadje kan de liefde beginnen. Want het is altijd Venlo's altijd.
Toen hebben we samen met Giel opgetrooien. Doorwerkte ik toen, Giel Belen, de radiomaker. En toen mochten we de zoekpool afsluiten. En toen ging Giel in het Limburgs Jingeleboem zingen. Dat was wel briljant, ja. Giel Belen bij de boetegewone boetezitting van El Eind toen in Venlo. Er was vooraf, was er erg veel commentaar op. Ik heb nooit zoiets van Giel Belen, een Hollander, die mag niet bij ons op de bühne. Ik vind dat, ja, ik weet niet, ik vul die woede niet, ik vul die tegenstand niet. Dat is meer de naam dat het er is, dan werkelijk, nu hebben we vastgelopen de attractie. Dat kan ik niet zeggen. Ja. Voor mij, als Giel Belen toen niet gekomen was, was hij morgen in de zoekpool net zo goed geweest. Lex is, ik denk, een van de allergrootste hoerigheden uit de 16 keer 11 jaar Jokers. Deze is hoerigheid Lex ten eerste met zijn adjudanten Dick en Martijn. Uit Amsterdam, allemaal. Wat Nemens verwacht had, die wordt prins. Uit Eems uit Amsterdam, zien een journalist die heeft proberen weg te slaan tussen de Venloneren en het feit dat Lex prins wordt door te zeggen wie erg het was, Eems uit Amsterdam prins wordt. Lex is en blieft een Venlose jong en die het recht had een prins te weren als ze gevraagd wil. Ja, kijk, dat was mijn eerste liedje wat in Limburg een beetje bekend is geworden. Doordat dan komt ze bij zijn Wiert, moest ik voor RTL Late Night een filmpje draaien op een zondag rond de 11e van de 11e. Ja, dat was op de 11e van de 11e. En toen hadden die in de gaten van, oh, dat is van dat liedje. En toen, ja, kom binnen dat liedje zingen. En dat is natuurlijk wel gek dat dan opeens mensen zich ook van die eigen liedje kennen. Dus ik vind dat wel chic. Ik kom veel, maar kom ook altijd weer. Terug naar het stadje van. Terug naar het stadje van. Terug naar Venlo, stadje van plezier. Fijne wasseloven, jongens. Hoi! De reclame, de impact, de marketing eigenlijk voor de vastelavond is uniek geweest. En verkoos alleen maar medley hebben met de prins Nahem, die dat moest overtreffen. Eigenlijk is door de Venlose vastelavond nationaal cultureel erfgoed geworden. We willen ook bewust soms dingen neerzetten die wel met vastelavond te maken hadden, maar die totaal tegen de hoor instreken. Bijvoorbeeld de vrolijke Jordanezen uit Horst, die alleen maar Hollandse vastelavondsliedjes zongen. En tussendoor de presentator die dan in het Horster dialect wat flauwekul vertellen. De vrolijke Jordanezen, vol met streu en alles die over in Horst, had ik toch gehoord dat die er waren. En ik ben met Lei en zijn toenmalige vrouw in Horst gaan kijken van tevoren naar een optreden, want we willen wel zien wat er dan ging gebeuren. Het waren gewoon een einde puinhoop. Het waren een jongere band uit het circuit van de jeugdsozen uit die regio. Dan weet ze niet precies of wat in een klein zeiltje gebeurt, of dat op dat hele grote podium met die massa ook werkt. Maar ja, proberen het, kan dit meer eens afgaan. En Lei vooral, Lei wil dat toch erin houden. Gewoon iets anders laten zien, maar het wordt ook in de zoekkool einde puinhoop. Hij leefde voor vrouwen, voor drank en avontuur. De zand, die schijnen met de nek. En dan jullie, oude taaien, jippie, jippie, hey, hey, oude taaien, jippie, jippie, hey. Denk aan, oude taaien, jippie, jippie, hey, hey, oude taaien, jippie, jippie, hey.
gegeven moment zoeken we alleen nog maar stroe balen door de lucht vliegen en iedereen zat onder het hui. En we kregen ook heel veel kwaaie reacties van mensen die zeiden Hollandse liedjes en dat kan niet en dat mag niet. Mensen hebben altijd zoiets van vastelovend moet dit zien, dat is aan regels gebonden. Het zal nooit eens iemand zeggen van ja jongens, loop maar gewoon, het is vastelovend, alles moet kennen. Mensen zijn altijd kwaad en geërgerd over een uitzending. Dus ik verbaas me tot nu nog altijd over. Het publiek wordt er niet altijd van gecharmeerd, maar ik denk dat het wel gaat nodig worden om de impulsen te blijven geven van vastelovend is niet statisch wie de 1956 wordt. Nee, de vastelovend van nu 2018-19 is anders toen en daar horen ook andere geluiden bij. In de volgende aflevering van Kwart Uur Boetezitting de Zoepkool Express, Beppie en het Sunke en die ellendige polsbandjes.